Test. Zit er niet te veel galm in voor jullie? Voor de... Nee? Ja, dat is mooi. Ja. Ben ik klaar voor, schat? Ja. Laat jouw vriendschap verder stromen, door veel liefde te betonen. Ik wou altijd al als zanger worden, maar ik kwam nooit wat van. Ik zong wel eens met een boomlaster voor vrienden en gewoon met een cd'tje mee. Maar toen we in Leeuwarden woonden, hadden we een vriendin en die zong. Toen waren we dat te eten. En ze zegt, lijkt het jullie leuk om eens even een stukje op de zanginstallatie te zingen? Nou, ja, laat maar eens even doen. En toen zegt André, nou, dat wil ik ook wel eens even. Ik zei, dat is leuk. Dus op een gegeven moment, we zeiden de week erop, weet je wat, we halen zelf een klein setje op om te zingen. Ik zeg, en dan komt het vast wel voor elkaar. Nou, toen, jouw vader die had toen nog heel veel gefilmd ook, ja? Hè? Met een cameraatje. Klopt. In een huiskamer. In een huiskamer, jongen. En dan stonden we hele optredens te geven op een gegeven moment. Videoclips is natuurlijk een dure aangelegenheid. Maar we zagen wel, het VNI was toen ontzettend in opkomst, dat het op zich een hele grote meerwaarde heeft als je clips hebt. Dus ik naar de mediamarkt. Ik zeg, ik moet een beetje een knap cameraatje hebben. Ik zeg, ik wil eigenlijk clips maken, zo en zo. Nou, toen videotrainingcentrum Nieuwegein. Ik zei aan het ik zei, ik ga een dagje les pakken hoor. Nou, dat kost dan ook nogal wat. PV-les gehad een dag, dat doekoes. Dus toen was je nogal wat mopperen tegen me. Want dan kon je wel een hele mooie clip voor laten maken voor het geld. Ik zeg, nou, moet ik zeggen, doe het maar wel. Zoveel jaren zijn wij nu alweer getrouwd. In het begin kochten we een paar teksten, hè. En dan maakte André muziek erbij. We hadden ook een liedje gekocht en hadden ze weer een paar nummers gemaakt voor ons. Maar ja, toen had André ook zoiets van, die ging op de accordeon zitten spelen. Zegt, we hadden wat contact in Leeuwarden, daar kwamen we mee in aanraking. Ja. En daar zijn we naartoe geweest, hè. Dus zei je op een gegeven moment van, nou, maar dat kan ik zelf ook wel. Ja, soms dan pak ik mijn accordeon en dan ga ik gewoon een mooie melodie spelen. Dan heb ik er helemaal zin in en de sfeer zit erin. En dan neem ik dat op een bandje op, hè, het cassettebandje erbij. Echt ouderwets, een cassettebandje, hè? Dan zet ze hem aan. Ja, en dan druk ik ook iedere keer op pauze. Want dan denk ik van nou heb ik iets. En dan moet ik verder denken wat er nu verder achteraan moet. Dus zo gaat dat dan. En dat duurt dan ongeveer een uur, 1,5 uur. En dan heb ik de melodie, zeg maar, de basis klaar. En dan sleutel ik er soms nog wel eens wat aan, wat nog verbeterd kan worden. Ik ben blij dat het tegenwoordig zo snel gaat, hoor. Want in Leeuwarden, in het begin duurde het veel langer. En toen kon ze een bepaalde refrein, dat had ze nog niet hoe ze het wou hebben. En toen zou ik 's nachts net slapen, een uur of één, laten slapen. En toen sprong ze in één keer uit bed. Ik heb het. Ik zei, wat heb je dan? Ja, ik heb het. Had ze een melodie in haar hoofd. Dus ze vloog naar beneden en ze ging het gelijk opnemen. Dan moet ze nog een refrein bij. Ik denk, dat krijg je natuurlijk als je met de componist getrouwd bent. Nou, en dan is de melodie klaar en dan moet er nog een tekst bij, hè? Ja. En dan aan de hand van die melodie kan ik al weten wat voor een tekst daarbij moet. Op een gegeven moment ben ik op zoek gegaan. Ik denk, ik wil ook wel eens andere beelden hebben voor in mijn clips. En er zijn wel databases waar je rechtenvrij materiaal mag gebruiken. Dat zijn mensen die ook weer een hobby hebben, die filmen en die vinden het leuk om erop te loaden, dus de afstand van hun rechten. En dan mag je dat gebruiken. Ik zeg, er zit maar materiaal bij, dat kan ik goed gebruiken in mijn clips. En dan is het inderdaad net alsof je in het buitenland bent. We zijn toen wel naar het strand gegaan in Lemmer. En toen hebben we de camera zo neergezet, een beetje zo van boven naar beneden. Alsof het daar echt in Griekenland stond, in het zand. Maar het was een beetje een probleem, want je had toen net Glemmer. En dat is een Marco Borsato. Wij mochten er natuurlijk niet komen, maar we zijn gewoon het strand opgegaan naast de tent. En ik zei, alles is geblokkeerd hier, joh. Dus wij omgereden en gewoon bij de ingang waar die wagens allemaal langs zijn, wij ook heen. Ik heb mijn camera gepakt en de spullen. Dus ik denk, die zullen hier ook wel moeten optreden of zo. Ze hebben ons gewoon laten gaan en dan konden we daar ook mooi staan, hè. Laat jouw vriendschap verder stromen,
Hoe zit het mooi in bekendheid? Nou, dat gaat wel door. Kijk, je hebt een bepaald circuit in Nederland en Nederlandstalige. TV Oranje, daar worden regelmatig wel eens clipjes van zo uitgezonden. Nou, er zijn heel veel mensen die kijken daarna. Maar ook via Facebook natuurlijk. We hebben een YouTube-kanaal, DRM De Romantica's. Ja, mensen weten het op een gegeven moment wel te vinden. Maar het kan nog veel beter, want we zijn wel landelijk bekend, ook in België. Maar de dichtheid is lang niet groot genoeg. Maar zoen je hem nog bekender? Zoen je hem grutter worden, Wolf? Nou ja, kijk, laat ik het zo zeggen. We zien onszelf wel als professioneel. Maar het is nu hobby. En een professionele carrière, dan ben je ook heel erg druk. En ik zit met mijn gezondheid, dat trekken we niet. Dus, maar we zouden wel veel bekender willen worden. En aanvragen voor optredens zijn altijd welkom. Kan via de website. Gaan we zeker op reageren.